in de super kan kopen. Wij oogsten 's morgens om 8 uur en voor 12 uur ligt het in de super. Maar is het gewoon in de aarde dat jullie het Nee, wij verbouwen? kweken op hydroponics. En hydroponics betekent eigenlijk kweken op water. Oké. Dus wij hebben een systeem in de kas met tafels. Daar zit een laagje water op. Daar drijft een foamen plaat op. En in die foamen plaat zit een gat en daar zit dat slaapplantje in. Dus die zit lekker met zijn worteltjes in het water. Dat water dat koelen we. En dat water dat vullen we aan met nutrients. En zo haalt hij zijn energie en zo groeit hij tot een krop sla. En bent u een pionier wat dat betreft op Curaçao? Nee, dit is proven technology. Er zijn meerdere hydroponic farms, gelukkig, op Curaçao. Ik denk een stuk of 3, 4. En samen proberen we zeg maar de mensen te voorzien in een mooi product. En gaat het goed? Het gaat goed. Ja, het is 2 stappen naar voren, 1 naar achter. Het is Curaçao, Ja. dus de omstandigheden zijn zwaar. Je hebt allerlei mooie plannen, maar in de praktijk is het anders. Maar ik denk dat wij een mooi product leveren. We hebben mooie klanten, een mooie afzet en daar proberen wij onze weg in te vinden. We zijn nu een jaar bezig en we hebben veel geleerd. En ik kijk met heel veel vertrouwen uit naar de toekomst. U zegt het is Curaçao, maar het is natuurlijk ook de hitte op Curaçao. Is het te warm voor dit project of is het juist goed? Wij koelen het water. Dus het water is ongeveer 24 graden. Dat willen we graag. Daarvan zijn we een klein beetje afhankelijk van de zon, want we hebben zonnecollectoren om de energie op te wekken. Als het een bewolkte dag is, hebben wij te weinig energie om dat te doen. Maar dat is een beetje de struggle. Ik denk dat Curaçao heeft een constant klimaat, hoog in temperatuur, windy, weinig regen dit jaar. Daar kan je op inhaken, zeg maar. We hebben droge en minder droge periodes. Daarin bewegen we dan. En u krijgt nu bezoek van het Cari Food Fund, die komen kijken. Dat is wel bijzonder. Ja, ik denk dat het heel goed is voor Curaçao dat er aandacht is voor agri. Ja. Dat er een stimulering komt voor agri. Want er wordt heel veel over gesproken, hè? Ja, maar spreken en doen. En nu wordt er gedaan, zeg maar. Ja. Dus daar hebben we ook over gesproken. En er zit een bepaalde termijn op waar dingen gaan gebeuren. Dus dat is hartstikke goed. En het gaat nu ook gebeuren. Dus Curaçao is het eiland van de plannen. Maar dit plan is nu een realiteit. Er is een stichting opgericht, er worden bestuurders aangesteld. Dus die funden, zeg maar die gelden die vanuit Nederland komen, die gaan straks goed gekanaliseerd naar de projecten toe die ertoe doen hier op het eiland. Succes. Ja, dankjewel. De reden voor het interview was het bezoek van Jamie Gowie. Zij is de beoogd voorzitter van de Raad van Toezicht van Cari Food Fund. Dat is een organisatie die door Nederland is opgericht om te zorgen dat er voldoende aandacht en ook geld is voor landbouw op de verschillende eilanden. Zodat we meer zelfvoorzienend zijn, zeker met het oog op mogelijke nieuwe crisis, zoals bijvoorbeeld tijdens de coronacrisis. Maar het is goed dat de eilanden meer investeren in landbouw en daarvoor kwam zij een kijkje nemen. Ze zegt daar het volgende over. Jamie Gowie, welkom. U bent voorzitter van de Raad van Toezicht van Cari Food Fund. Ja. Wat is Cari Food Fund precies? Nou, Cari Food Fund is eigenlijk een fonds opgericht om de voedselzekerheid op de eilanden te borgen of in ieder geval te stimuleren. Met in eerste instantie gelden vanuit Nederland willen we dan eigenlijk kijken of we hier de lokale productie kunnen stimuleren, zodat we wat meer zekerheid bieden dat in tijden van weer een nieuwe crisis, maar eigenlijk sowieso, dat hier voedselzekerheid ook is. Dat mensen hier in ieder geval wat minder hoeven te importeren en wat meer zelf kunnen gaan verbouwen. Is dat waar al die staatssecretarissen in de afgelopen jaren steeds over hebben gesproken, over dat de eilanden meer moeten werken aan hun eigen agricultuur? Dat denk ik. Ja, ik was er niet altijd bij. Nee. Maar het is natuurlijk zo dat het kwetsbaar maakt als je echt afhankelijk bent van import. En dat moeten we natuurlijk gewoon zo min mogelijk, dat moeten we eigenlijk zoveel mogelijk terugdringen. Dat je wat sterker staat, ook als er iets gebeurt, maar ook überhaupt. Dat er hier gewoon, want er is natuurlijk heel veel mogelijk hier. Nou ja, dit is een heel mooi voorbeeld. Er is natuurlijk heel veel mogelijk hier en dat moet eigenlijk soms misschien ook een stuk gefinancierd worden om dat op te schalen. En daar zijn wij voor. En het is ook voor mensen die zeg maar een idee hebben en op die manier zeg maar kunnen beginnen daadwerkelijk hiermee. Ja, daar zijn we nog niet. Weet je, dat is best wel een goed vraagstuk. Voor wie is het nu eigenlijk? Ja. En we zijn eigenlijk ook hier om daar nog eens een keer ook goed even naar te kijken. Want we willen zeker weten dat we ook niemand overslaan. Dus het zal zeker gaan over wat grotere bedrijven die moeten opschalen, zodat ze heel veel kunnen bereiken. Maar het moet ook er zijn voor wat kleinere boeren of mensen die op een kleinere schaal bezig zijn.
Zodat zij ook, zal maar zeggen, toegang hebben tot kapitaal om te professionaliseren of om op te schalen of iets dergelijks. Dus we willen wel heel zeker weten dat we niet zomaar partijen uitsluiten die het geld wel nodig hebben. En daarom maken we ook een ronde hier en kijken we goed wat is er nodig en wat zijn de behoeften. En waar bent u al geweest op Curaçao? Nou, we zijn begonnen met een diner waar we allerlei type stakeholders bij elkaar hebben gehaald. Met lokaal geproduceerd voedsel of niet? Ja, helemaal lokaal geproduceerd voedsel. En ook het vlees was helemaal lokaal en biologisch. Want ik denk dat ook dat nog wel belangrijk is. Dat het regeneratief is, dat het duurzaam is. Dat we gewoon zorgen voor het type projecten die ook gewoon die zo goed mogelijk zijn. Ook voor de omgeving, milieu, et cetera. Dus we hebben daar een aantal mensen gesproken die op grote of kleine schaal bezig zijn met visserij of met veehouderij of met landbouw of tuinbouw. Maar ook hebben we een rondje al gedaan langs de financieringsinstanties. Dus om te kijken wie er mee kan doen en hoe groot het fonds dan kan worden. Want dat is ook mooi als het wat groter is en niet alleen uit Nederland komt het geld, maar ook vanuit hier door de lokale financiële partijen kan worden ondersteund. En wat dat betreft is dit bezoek zeg maar ook een kennismaking, zorg om te zien wat er allemaal precies is, om daarna met een beleid te komen? Ja, we willen wel een beetje haast maken, want we zijn al... dat is fijn om te horen. Heel veel mensen langs geweest en het is ook niet de bedoeling om nou weer een rapport te schrijven. Nee. Maar kijk, het is wel belangrijk dat we heel even nog hier, vanuit de mensen hier, de behoefte hier en ook de data die hier is en hier wordt verzameld, dat we die meenemen. Maar het is de bedoeling dat we zeker ruim voor het einde van dit jaar wel de eerste leningen gaan verstrekken. Dat is echt wel een harde doelstelling. Mooi. Of in ieder geval, het is een doelstelling, laat ik het zo zeggen. En daar wil ik me ook hard voor maken. Ik hoop u later voor het eind van het jaar weer hierover te spreken. Ja, ik hoop dan met goed nieuws, want anders sta ik met een moeilijk verhaal. Maar nee, heel graag. Oké, dank u wel en succes. Dank u wel.